Zie je hoe die drijft? Waar gaat hij naartoe? Hoor eens. Ik moet mama snel bellen, want ik moet even vragen aan mama of we mogen een foto maken. Mama, Oh ja. we mogen een foto. Denk je dat we een foto mogen? Ik denk dat dat wel mag van mama. Mag dat? Mag? Ja hoor. Het mag van pap. Oké, meisje. Het mag van pap. Nee, het mag niet van mam. Oh, Het mag niet van mam. zal ik dan maar een foto maken? Ja? Nou, dat maar even doen, hè.